Bouke, je bent begin dit jaar in Amerika geweest. Heb je daar nog veel inspiratie op gedaan? Nou ja, het was natuurlijk een fantastische belevenis. Ik bedoel, je gaat voor de eerste keer naar Memphis toe. Je ziet Graceland voor het eerst. Ik ben in alle studio's geweest waar Elvis heeft opgenomen. Ik heb daar samen met de pianist 3 nummers op mogen nemen. En dat is gewoon, ja, het was gewoon een fantastische ervaring om dat mee te mogen maken. En ik heb daar ook inderdaad ervaring op gedaan, ja. Nou, daarna ben je teruggekomen in Nederland en heb jij in Carré gestaan. Ja, klopt. Ja, dat zijn allemaal dingen dat eigenlijk nog te goed was van het programma Waar zelf is. Dus daar heb ik ja, dit jaar ook mogen staan. Dat was ook een geweldige ervaring. En over je eigen nummers gesproken, hoe gaat het daarmee? Ja, nog steeds goed. Ja, ze hebben niks te klagen, die nummers. En wat zit er aan te komen? Iets heel leuks. Echt iets heel leuks. Maar je kunt er nog niet te veel over loslaten, hoor ik. Nog niet te veel over loslaten. Nee. Ik heb nu eerst ongeveer een maand of 2 maanden geleden heb ik een nieuwe single uitgebracht. Die heb Mijn Leven. Daar zijn we nog steeds mee bezig. Dat draait nog heel goed. Hij wordt overal goed gedraaid. En ja, we zijn nu met iets anders bezig. Ben je ook alweer aan het voorbereiden op het concert in de Giraf? Ja, dat is 28 en 29 januari. En 28 januari staat voor de mensen ja, die zitplekken willen hebben. En 29 januari is gewoon voor een staand publiek. Dus we gaan 2 concerten doen dit jaar. Ja, we krijgen ieder jaar gewoon heel veel vraag naar mensen die willen zitten. En omdat het gewoon altijd zo vol is, moet eigenlijk iedereen staan. En, ja. Dus hebben we gewoon gezegd van we plakken er gewoon aan.